Dit is Lucas. 9 jaar oud en vaak gebonden aan zijn rolstoel, waardoor samenspelen met andere kinderen moeilijker wordt. De kinderraad in Brunsum nam actie om te zorgen dat ook kinderen als Lucas gewoon mee kunnen spelen. Lucas heeft het Ehlers-Danlos-syndroom, vertelt zijn vader Jordi Siebe. Daardoor kan Lucas heel veel. Hij kan eigenlijk alles, alleen niet zo heel erg lang. En hij houdt het ongeveer een minuutje of 10 vol op zijn benen. Zijn spieren krijgen dan niet meer zijn benen recht opgehouden. En dan gaat hij gewoon echt vallen. Bij mensen met dit syndroom zijn de gewrichten bewegelijker, waardoor ze veel sneller uit de kom schieten. Daarnaast is Lucas voor meer dan 15 stoffen hoog allergisch. Als ik die eet, ga je in een anafactische shock. Dat ik niet meer goed reageer en dat de ambulance moet komen. Lucas wordt zo beperkt in wat hij wel en niet kan. Ja, behoorlijk. Alleen we proberen er altijd het positieve uit te halen. We proberen altijd te zoeken naar de mogelijkheden wat wel kan. Want ja, de dingen wat niet kunnen, die weten we. De kinderraad van Brunsum dacht daar net zo over. Want Lucas zou in zijn rolstoel toch ook gewoon mee moeten kunnen spelen? In hun trendrede schreef de kinderraad dan ook op plaats nummer 1. 1. Bouw meer speeltuinen voor kinderen met een handicap. En terwijl plannen voor een rolstoeltoegankelijke speeltuin worden ontwikkeld, organiseerde de kinderraad alvast een aantal samenspeelmomenten. Momenten waarop kinderen met en zonder een rolstoel samen buiten spelen. We komen eigenlijk met een heleboel kinderen samen. En dan gaan we gewoon rondspelen. Iets anders doen dan de hele tijd op de telefoon zitten. Daarvoor worden de standaardspellen enigszins aangepast. Zoals tikkertje, waarbij voor Lucas een noedel wordt gebruikt. Het zijn van die lange staven voor in het water. En daar kunnen mee, en daardoor kunnen rolstoelers mee tikkertje spelen. Er was een spel waar zo'n pion op de grond lag en dan zei iemand schouders, hoofd. Als dat was zo'n pion zijn, moest je hem pakken. Alleen daarvoor moest hij dan voor Lucas omhoog worden gehouden. Maar voor de rest kon hij alles gewoon hetzelfde doen eigenlijk. Zo leren alle kinderen, zowel met als zonder een rolstoel, hoe ze samen kunnen spelen. En wat is dan nu een beperking en hoe kun je daarmee omgaan? Je kunt wel samen spelen, alleen je moet het vragen. En voor Lucas is het ook leuk om te zien dat hij kan samenspelen met kinderen die niet in een rolstoel zitten. En dat het gewoon de chemie is die je samen nodig hebt. Ik vind het eigenlijk best leuk, want het voelt niet echt anders eigenlijk. Want hij kan gewoon eigenlijk alles meedoen. En dan nu nog die extra speeltuin, ingericht voor mensen in een rolstoel. En in 2026 zou er een nieuw speeltuin moeten zijn voor rolstoelen hier. Ik bedoel, bij de gemeente zitten heus wel een paar slimme mensen, denk ik. Hoop ik.